Boer Jan-Willem Bakker uit Muntjesziel is goed begonnen met de rispien van pompoen. Hij had echt blomkwallen en dat is zelfs zijn profielfoto. Mooi vat, maar niet! Jan-Willem Bakker, jou ben je de boer. Waar staan we nou? We staan hier in Munnekenzeil in ons pompoenenperceel. We telen hier biologische pompoen. De jongens zijn druk dwaande, waar mij? Ja, de oogst is net begonnen. We zijn de eerste pompoen van het land afhalen nu. Ja. En hoe gaat dat in zijn werking? Wat voor materiaal had hij nodig? Ja, vrij weinig. Een trekker met een kist en de handschoenen aan en een knipschaar, een snoeischaar om de pompoen los te knippen. Ja. Als ik het zou sjurren, dan gaat het echt rap tempo. Wat voor groentes en vruchten oogsten je hier nog meer? Ja, we zitten ook bijna dagelijks in de bloemkool. Achter mij zie je een perceel knolselderij. We hebben uien, we hebben pootaardappelen en daarnaast hebben we nog een hele scala aan verschillende groenten voor onze huisverkoopwinkel. Ja. U helpt zelf ik volgens mij. Ja, uiteraard normaal gesproken sta ik gewoon tussen de jongens in en gaan we volle bak vooruit. Ja. Ik denk dat Jo, als we dit plakje stagieuren, heel trots zijn mij op dit boerderij en dit veld. We zijn, ja, trots is misschien niet het goede woord, maar we zijn heel blij dat we hier kunnen boeren. Ja, zeker. Ja, dit is toch gewoon een genot om hier bezig te zijn. Goede grond, mooie gewassen. Ja, de lust voor het oog. Hè. Ja. Dit willen Jo nog jaren van. Dit wil we heel graag nog jaren doen. Ja, het is een mooi vak. Dus ja hoor, en leuke mensen erbij, dus ja, doen we met veel plezier. Ja. Nou, Sylvie hand dan ik even wat modderig meisjes, zullen we kunnen gaan? Ja, we gaan aan de slag. Ja.